je zou nou wel aanvragen, hoe wordt iemand vader? Ja, dat is in een wip gebeurd. Ja, want ik heb toen nog een vrouw. En een zoon van 12. En dochter van 11. En een dochter van 10. Door, nou heb ik me hier een kleur aan televisie gekocht. Heb ik 3 jaar naar gekeken. Televisie kapot. En toen kwam er nog een van 6, 5 en 4 jaar. Want toen zei mijn vrouw nog, elk jaar hebben we gezinsuitbreiding. Dat moet maar eens afgelopen zien. Ik ga je voortaan op een zolder slopen. Ik zeg, vrouw, zeg, als je zeker bent dat dat helpt, zeg, dan doe ik dat ook. Ja, en dit is onze Jan. Ja, dat komt zo. Mijn vrouw, die doet altijd voor een ganse week de boodschappen. En hoe waren ze dat het vorig jaar toch een keer vergeten? Hebben we een week van de liefde moeten eten. En wie dachten nog, het zal wel geen kwaad meer kunnen. En wie waren ons ook van geen kwaad bewust. Maar toen mijn vrouw weken erna chocola en potten hieringleeg ging eten, toen wist ik al hoe laat het was. Ja, want ik was van blijdschap in de 7e hemel. En toen was ik in de 8e maand. Ja, en als de tijd dan bijna is, dan wordt er de gans niet gezegd, wat wilde nou het liefste hebben? En een jong of een meisje? En meestal wordt er dan gezegd, kan mij niks schillen wat het is, als het maar gezond is. Maar men zou voor kunnen stellen dat de voetvrouw na afloop zegt, ik weet niet wat het is, maar het is wel gezond. Ja, en dat is Jan en een echte jong woord. Toen kwam ik achter toen ik hem de eerste keer aan de schone luier aanduid. Want toen had ik hem zo voor me op de tafel liggen. En ik bukte me vuur over om de luier dicht te maken. En wat hij toen recht in mijn gezicht had, dat hebben die meisjes bij ons nooit gedaan. Ja, want ik weet nog goed dat de voetvrouw voor de eerste keer bij ons thuis kwam. Ik zenuwachtig. Want toen zit ze tegen mij, Jeerke, zit ze, wilde je even de pan gaan halen? Ik naar de keuken toe. Mee door de pan gepakt. Want toen reed ik nog naar boven, met brood was of zonder. Ja, en de rest van mijn kinderen die zijn allemaal in Venray in het ziekenhuis geboren. En ik woon in Hoors. En dan moeten die er nou weer in Venray op het gemeentehuis aan gaan geven. Ja, dat vind ik te gek om los te lopen. Ja, want toen ik onze Jan aangegeven heb ik ook mij om mijn buurman aangegeven. Die werkt zwart. Want toen zei de kelner van de gemeente, wat moet ik nou opschrijven? Ik zeg mij als vader en hij als dader. Ja, want zo stond ik een keer in Venray in het ziekenhuis naar onze Jan te kijken. En toen stond er net zo'n Arabier neven mee. Want toen zeg ik nog tegen hem, ik zeg, welke kleine is er nou van nou? Ja, zet je de eerste 2 rijen.
Ja, en onze Jan die hebben laten duipen in de Melsen. Want toen we naar de kerk reden, toen zei mijn vrouw nog, we zien veel te vroeg. Ik zeg, ik heb zelf ook een sleutel. Ja, en terwijl de pastoor met onze Jan bezig was, deed onze Jos niks als beuken. Want toen zeg ik nog tegen hem, ik zeg, als je niet stil ziet, jong, zeg, dan moet het volgend jaar niet meer mee. Ja, en je ziet wel, onze Jan, dat is dan een hele Piet geworden. Maar die wordt bij ons groot gebracht, met de vlees. Die anderen heeft mijn vrouw allemaal zelf groot gebracht. Trouwens, dat vind ik ook voordeliger. Zomer en winter de goede temperatuur. Dus het wordt niet zoer. Je hoeft ook niet goed te zien dat de kat eraan komt. En je kunt me zeggen wat je wilt. De verpakking vind ik ook mooier. Ja, want mijn vrouw die zei van de week nog, als ze Jan zo op de rug liet, met de vlees in de mond, dan liep hij zuiver op zijn vader. Toen zei mijn schoonmoeder, wat zielig voor dat mensje. Hopelijk krijgt het er nog goed. Ja, wat vind je zo van mijn kangoeroezak? Vind ik een geweldige uitvinding. Maar de beste uitvinding vind ik nog altijd de box. Dan kan ik tenminste nog eens een keer rustig gaan zitten. Om de krant te lezen. Zonder dat de kinderen bij me kunnen. Oh, wat doe je nou, mensje? Heb je zo verschrokken? Zien ook zoveel mensen hier, waar? Hè? Jazeker. Als ze een beetje dorst hebben, ja? Ja? Jazeker, dat is lekker, maar dat is niks voor kleinkindjes. Och, dan toch. Is het dan toch zo erg? Ja? Of dan krijg je van mij ook een klein beetje, kom maar daar. Goed zo, wat? Wat huur ik? Huurt wel een echt een dreumel. Ja, en als ze dat wat groter zien, dat begint de kattenkwoord. Maar dat hebben ze bij ons van geen vreemden. Nee, want ik weet nog goed, toen was ik zelf nog maar zo'n klein mensje. En toen was ik een keer aan het speulen. En toen wordt net een huwelijksmis. Want toen zeg ik nog tegen mijn vriendje, ik zeg, zal ik de ganse familie eens laten schrikken? Dat durfde ik niet, zei hij. Ik ging naar het broedspaar toe. En ik zeg tegen de broed, mam, kreeg een iske. Ja, mijn vrouw die zei zo snel, die is nou op een leeftijd gekomen dat ze moeilijke vragen begint te stellen. Maar want gisteren vroeg ze waarom ik met haar getrouwd word. Ja, ik zeg, bij mij waren het liefde op het eerste gezicht. Ja, bij mij even niet, zei ze. Dat kwam pas later. Maar want ik moest hier zijn gezicht wennen. Ja, en toen we getrouwd zijn, toen wist ik nog niet hoe een vrouw in bed moest liggen. Maar nou blijkt als je getrouwd ziet dat een vrouw rechts van jou in bed moet liggen.
Maar ik ken er ook die getrouwd zijn, die je vrouw links laten liggen. Ja, en in de witte broodsweken hebben we niet van de liefde gegeten. Maar uit blik. Want toen zeg ik nou een keer tegen mijn vrouw, ik zeg, wat heb je nou weer klaargemaakt? Hoe heet dat spul? Ja, zegt ze, dat weet ik ook niet. Maar op het blik stond, voor uw trouwe lieveling. En er stond ook nog zo'n schattig hondje bij, zegt ze. Ja, in het begin hebben we er ontzettend verwend. Want ik bracht er elke morgen thee met beschuit op bed. En daar hoefden ze niks voor te doen. Alleen het water op te zetten. Ja, en je weet goed, als je een vrouw verwendt, dan beginnen ze gauw genoeg te klagen. Maar want ze zegt, nou volgens mij werd ik nooit vader. Ik naar een dokter toe, mijn klachten door op de toffel gelaagd. Je zegt een dokter, je moet meer volkorenbrood eten. Ik naar de bakker toe. Ik zeg tegen de bakker, doet me eens 4 volkorenbroden. Ze zien die vrouwen lien zitten. Ik zeg, ja. Ja, maar zit je, dan wordt de helft zeker hard. Ja, ik zeg, als dat zo is, pak er me maar aan in. Ja, en de vorige maand waren we al 15 jaar getrouwd. Heb ik me bij de sneeuwnacht zo'n nieuw pak aan laten meten? Ik trek 's morgens dat pak aan. Ja, zegt de vrouw, dat pak stiert niet. Ik zeg, sommige vrouwen die kunnen ook wel uittrekken wat ze willen. Stiert ook niks. Ja, zegt ze, en sommige kerels die kunnen uittrekken wat ze willen. We zien er toch al meer bij met een nieuw pak. Ja, ik heb mijn vrouw 10 meter stof gekocht. Voor een nieuw naakhemd. Ja, want ik ben nou op een leeftijd gekomen dat het zeuken meer plezier maakt als het vingen. Kijk, daar zit een smaamok achter. Ja, met mijn kinderen gaat het goed op school. Want van de week vroegen ze een Huub nog of ik hem mooi helpen met huiswerk. Ik zeg, kun je dat zelf niet? Toen zei de vrouw nog, help de jong toch mij, zolang als je nog kunt. Het volgend jaar zit je op de 5e klas. Ja, en als Heike de oudste, die 12 jaar, die begint al soms naar de mekjes te kijken. Maar wanneer ik zeg tegen hem, zeg, krijg je ook al voorlichting op school? Ja, pap, zei hij, maar wat wilde weten? Ja, toen is Heike zo'n kelke woord, toen 5 jaar, toen waren er een vlegel. Want toen zei hij een keer tegen mij, pap, zei, ik heb wel 2 zusjes, maar ik wil ook wel eens een brugje hebben. En dat waren net in een tijd van de kleurentelevisie. Ik zeg, jongen, ik zeg, achter in de graas stiert nog een zak zout. Ik zeg, strouw dit maar over de vensterbank. Ik zeg, misschien komt er wel een hongerige ooievaar. En dan brengt je een brugje.
En een week daarna komt mijn buurman. We hebben vandaag een jonge zoon gekregen, zegt hij. Als Heike wordt kwaad, als je maar weet, zeg dat zo het wel van onze papa. Ja, van de zomer onder de vakantie zeg ik tegen hem, zeg, jong, je moet eens gaan werken. En wat beter verdienen. Want toen ik zo oud was, moest ik hard werken. Ik kreeg weinig te eten. En hoe goed eens in het jaar niet klaar. Toen zei die pap, dan moet je toch wel blij zijn dat je bij ons terecht gekomen ziet. Ja, zo heb ik mijn kinderen ook allemaal het zwemmen geleerd. Van de week komen ze juist thuis. En toen zei die pap, ik mocht niet meer in het zwembad. Want ik heb in het water geplast. Ik zeg, dat doen ze toch allemaal? Ja, zet je maar niet van de bovenste springplank. Ja, zo hebben mijn kinderen ook allemaal hun hobby's. Trouwens, mijn vrouw heeft ook 2 hobby's. Tennissen en autorijden. Maar met tennissen raakt ze niks. Zo waren we met Kerstmis nog eens een keer met de Schaanse familie door de Moelberenbos aan het wandelen. En toen zat er bij het einde kulke zo'n jongen en mekken, zo'n beetje te vreden en een beetje te plaren. Want toen zei dus elke nacht 10 jaar, mijn mam zei, ze moet eens kijken wat die toch gaan doen zien. Toen zei mijn vrouw, over een paar jaar denk je er heel anders over. Ik zeg, en als je weer een paar jaar ouder ziet, dan denkt er hetzelfde over als nou. Ja mensen, ik wil nou gaan, want ik wil je Jan nog in bad gaan doen. En als je doorheen in is geweest, krijg je van mij ook nog de fles. Die drinkt hij uit met veel plezier. Net hetzelfde als jij een glasje bier. Vast en avond samen.